Eén jongere zit al thuis, omdat zijn beschikking, de periode dat hij yield krijgt van de gemeente, afgerond is. Voor de oren komt de deadline heel iets dichterbij. We gingen met 3 jongeren mee naar het VMBO-examen wiskunde. Dat de leerlingen nou nog net weten hoe het aan ze komt, jouwt extra druk midden in de examentijd. Het heeft ook invloed op examens, want de jongeren willen graag weten wat zo'n tab binnen. Ik wat hier nooit verval komt. We hebben een van de jongeren echt grote problemen gewoon in de meivakantie. Hij dacht als ik dan nou maar net presteer, ben ik in ieder geval volgend hier weer op Liestalsen. Maar ja, dat kan het beter net doen, want hij kent nu dan een cum laude slagje. Ja, ik moet me net onder de examenkandidaten zelf vreden hoe het is. Hè? Want het is wel spanning op of net. Ja, die binnen wat gespannen, dus die moeten direct wat presteren. De vaak autistische band worden alleen nog op Liestalsum zo intensief begeleid dat ze je dag een diploma hellen kennen. Dit maakt geen leshieten, maar onderwijsondersteuning. De gemeentes bleven op het standpunt dat hield verzorg net naar onderwijs gaan mee. Maar het is vreemd dat gemeentes nou het zelf uitvinden zullen. Terwijl wij als Liestalsum dat al weer doen. En ik dat we succes erop krijgen. Je diende het al voordat de gemeentes verantwoordelijk waren voor de jeugdzorg. En doet ze dat waar, niet 2015. Toen wisten ze zelf eigenlijk net hoe het moest worden. Nou ja, ze bedrijven hier met beleid bezig geweest. En dan komt dit eruit. En Liestalsum daar wordt net meer mee. Nou, daar gaan ze net meer mee importeren. En dat is vreemd. De gemeentes willen verder geen commentaar aan op de situatie bij Liestalsum. En zo blijven de jongeren de dupe van ambtelijke bureaucratie, vindt Rusticus. Als ik zo oordelen hier allemaal bezig ben en we staan nou weer op hetzelfde punt als oordelen, is dat heel frustrerend.